Op zaterdag 9 december 2023 organiseerde toneelvereniging Spouwbeek Speelt samen met Café Spech een winterwandeling met aansluitend een kerstmarkt in de BMV in Spouwbeek. Ondanks het slechte weer waren er toch nogal wat deelnemers die de wandelschoenen hadden aangetrokken en daarmee de regen en de wind trotseerden. Bij inschrijving ontving je een route met enkele opdrachten. Onderweg waren er enkele rustplaatsen om met erwtensoep, glühwein en warme chocomel even bij te komen. Daarbij natuurlijk een passende muzikale invulling van Fanfare Sint Cecilia. Terug in de BMV stond alles in het teken van een kerstmarkt met hapjes, drankjes en cadeauideetjes voor de kerst. Zelfs de kerstman was met zijn bel luid aanwezig. De muzikale klanken op deze kerstmarkt kwamen van gospelkoor, soul en gospel.